Goedemiddag volgers. Een kleine live, zoals beloofd. Gaan we toe chill live. Ja. Walos aan ipsa. Ja toch? Maar ik hoop dat jullie wakker worden. Ik hoop dat jullie bewust worden. En we moeten onszelf afvragen. De sansa met taki. Isabi. Is om zorgen om te maken. Vooral de man, de jongwang. Die nog een leven moeten hebben in Suriname. Die nog hier moeten zien van de uit. Want walos aan ipsa. En heel wat mensen, ze zijn volgens mij nog niet wakker. Of ze zijn nog niet bewust. En waarom man is op ipsa. Maar in elk geval, ik denk dat ik aan Saushi. En het gaat niet om mevrouw Mangre hoor. Ja toch? Dat is haar karma. Haar besluit. Maar dat politiek Suriname. Politieke personen. Je acties schrijft af. If I go om a sweet kondre funo. Of I go om a belang. Of I go om familiebelang. Of I go om verrijking. De acties schrijft af. Per a balans de. Ja toch? De acties schrijft af. Per a balans de nou. Jullie klibisma moest bepalen Santa Canomanto. Hoe willen wij? Dat moet anders. Komt dat ketra vast. De chisa is stuka sane bij diploma. Desma is stuka master. En zij op om een jaar ervaring. In een bepaald niveau voor een bedrijf of organisatie, nekisa kans. Omdat mij naar een man zei doe politiek, dat wist nog kodja roko met een kriorofasito. Me ku begrijp sa met taki. Dat gerstaki bepaald man na yeye. Tak ino kan go one job. Vooral if I go een specifiek organisatie. Luchthavenbeheer, havenbeheer. Wat luchtvaartmaatschappij. Wat autoriteit. Wat mas. Ino kan pot wat bepaald man. Isabi. Dat de regering is op een manting. Dat man op zonder stem af. Zonder tak na ding actoren. Me kisa gevoel dat we gewoon een dictatorschap. Tak dictator. Yo, no app me man.
Plus na nga app. Ja, so era. Ja. Maar ze lees me af. Sorry, era, mensen. Ja. Dus. Wat wel duidelijk is, dat duidelijk nou. Dat je dan maar staan next te maken. Nanga kondre. De man next te maken nanga you. Nanga me. Zij stuka. Sa sapsani. Ego sma. Mekaar de billenlikkers. De landvernietigers. De chamars en de chaprahas. Dat het alleen daarvoor wordt gedaan. En wij die naar de stembureau gaan dadelijk. Gaan diezelfde fout maken. Gaan diezelfde fout maken. Om dezezelfde mensen weer te zetten. Naar de Semsma die zie. Zij draai Mario no de. Naar de Semsma die zo op die bakka. Maar succes met ze. Succes met ze. Maar in elk geval. Sami wan takti de. Luku sa we do. Ja toch? If je luku. Tap vragen ze van president Piki. In Osofu. A democratia. Dan is ik dat de DNA-leden schrijven. No man pichi. Want ze hebben allemaal. Bijna allemaal. Boter op hun hoofd. Want ze hebben allemaal een bepaalde belang. Want zij zijn politiek. Ze vreten van politiek. En ze kunnen niets vragen. Ik heb ook een aantal documenten gezet. Ga kijken hoe politieke partijen, wanneer ze een show daar geven. In het DNA. Om mij en jou en iedereen voor de gek te houden. Dat we go bakadema aan die zie. Dan moet ik wat toesani. Moet ik wat toesani. If we want stem. Hoe shall ik fake news? Ziekenhuis naar money. Brandweerman, onderwijzeressen. Want je bouwde zij voor die 5.000-6.000. Dan wordt er een tas besteld. Uit New York. Met een debitkaart. Betaald uit New York. Zus gaat halen. Special edition. Wordt gestuurd. En dan vind ik het zelf niet erg hoor. If je roko ving. If je roko tranga ving. Maar if je pijn aan money. Pay je nou bij Abinex. Dan mijn actie misref af. Van je op money in voor jaren zo voeren. Voor bij een Prada. Voor $43.500. Want je hebt $1,800 korting gekregen. Dan mijn actie misref af. Van een Rolex. Ik buy. Voor $2 ton. En bellen gaan rinkelen internationaal. Maar men heeft gewoon fake news. Minister Buitenlandse Zaken. De naar Japan. Om met DNA-leden sabi sala go doen naar Japan. Laat ze dat aan jullie vertellen. We stemmen naar de man toch? We gaan stemmen op de man toch? Laat de DNA-leden die ook thuis komen, oppositiecoalitie, aan jullie vertellen. Wat doet minister van Buitenlandse Zaken in Japan? Wat zijn die onderhandelingen? Wanneer de president praat over Mennonieten en we lachen en we geven een show en alles komt zo laconiek. Ik vind het niet erg dat er buitenlanders komen om te werken. Ik vind het niet erg
als ons agro wordt bevorderd met buitenlandse mensen. Maar kom met de waarheid. Houd volk niet voor de gek. No lowa volk. Taki no sabi, wan show. En we geloven in dit soort mensen. Maar wat jullie niet weten, en ik breng het ook als fake news, is zou abja, telefoon. No de. No de. Utekelek fake news era. Want 25 wetma e wakai na kondre. No de. Alla stap say mek na nga GSM. Alla you computer say up na oso. If you sribi dalek, de man sabi. Lookbong. Je te jere. If digicel nou werkt mee. Dat je schisma vergunning uittrekken. If de trek in voor digicel binnenkort. Met tegen fake news. Una brief sa met tegen nu. If digicel nou werkt mee. Nanga orga. Sa regering is zeti. Want hij is op Alassani. Want hij is op de eerste plaats een politieman. Hij is op de eerste plaats een rechercheur. Dan is hij president. En dan is hij vader van ons mensen. Ik ben jullie vader van jullie. Jullie zijn mijn kinderen. We worden eenmaal 24 uur al gemonitord. Door een paar witte mannen. 25 mannen. Laat hij de waarheid vertellen. Ik vertel fake news. Laat hij de waarheid vertellen. Laat hij ook de waarheid vertellen. Is een kwestie van moment. Is digicel nou werkt mee? Is digicel niet meer in Suriname? Alle de mannen aan Facebook. Alle de mannen aan YouTube. Unom skrek je dadelijk. Tak je jere. In een mango tapie Facebook. Systeem uitgevallen. Instagram uitgevallen. TikTok uitgevallen. Verkiezing kom. Boskopo. Fractievoorzitter VAP. Boskopo. Assis Gayadin. Yuna fractievoorzitter VAP toch? Actie op president ng asade bezig. Manfa dada. Yung daay. Assis kaya din. Yumus daay. Akel. Abaywa mi bebari fetok. Tak imlugbong. Isab ete. Fosfor kising. Mi bebari tok. Tak mine briba man di siyong. If I elekim tegi mi era. If je eerlijk, tegen me. De man zei fetti in de partij, die eigen belang. Is je sana Mario sa VAP. No demo giwa fake news baka. Je is maar contract overleng voor luchthavenbeheer. Teki ailuku. De man zei, Joku, morgen een probleem. Mi pot ook toe een document. Herschikking, schuldschikking, de schulden. Hoe eine opo no? Hoe ne leesi no? Hoe eine opo? Mi meko programma no? Mi opo ai. Ja toch? Daai. Dis ano joke me vertero nu. Alle de echte man. Zij denkt dat we power man. Leiding. Noord. Kwata. Wo chocolade Mars.
We luku smousters ma. Teki ai luku. Of je gaat dokken, of je gaat blijven. Of je gaat doorgaan. Mi sapsa metaki. Wala mala. Is een kwestie van tijd. Is een kwestie van moment. Dat zijn jullie allemaal die geweldig spelen uitverkocht. Allemaal. Ja toch? Daar tokken ze we play. Ja. Dan om Arki, Bronto. Ja toch? Dan gaan de afleidingsmanoeuvre. Ja toch? Om ons Arki ding. Telemai Charu Edegon Naki en die heeft geld gegeven. En die heeft geld gegeven. Ronnie heeft brief gestuurd. Dat is het niveau. Anno 2024 met politiek in Suriname. Schaamteloos zijn ze niet. Dena yeye. Maar zo voor yo. Voor yo. Voor Chari Edegwe. Mo piki de wan den de tu. Maar bas kopo sa me cha you know. Voor oppo you ai. En dan zijn we pot Jimmy we sen Jimmy Kong. Is voor mij al gezien, misap zijn 60 montoren. Weet je wat Bronto moet jullie moet vertellen? Vraag, en ik hoop dat media, mi aan een media man. Mi nou heb je klokkenleider, me mek je moeite voor opos ma ai. Je op een politieke partij wisselen aan, want u mij ondersteunt me, we lukken zij trong. Mami kan tegen no. Media moest actie. Bronto. Minister, ex-minister Binnenlandse Zaken. Minister. Die 600 of die 700 mensen die in dienst hebben genomen. En die thuis zitten met een aantal, met deze auto's. Wil je die lijst publiceren? Wil je die lijst ergens laten vallen? Dat het gemeenschap kan zien. Dat een politieke partij zou je denken, je geroko. Wat zogenaamd, je den naar VAPC. Je was op een lijst. Je was drop een lijst. En mensen moeten fake news. De 600, 700 sma. Ze regeren tekisa da oso. De mij verdiende money. Otto ei buy. Otto ei fail. Otto ei... Hey, minister Owe. Wil je ook vertellen aan de gemeenschap? Tada, kom hier. Dexter, wat gaan jullie buiten zoeken, man? Laat me niet boos worden. Dan ga je daar ook met elkaar. Zet hier. Ai. Laat Bronto komen vertellen nou. Is fake news toch? Bronto. Wil je ook vertellen al die geheime contracten die voor politieke loyalisten zijn getekend? Meneer Bronto, want ik weet waarom je president goed houdt. Want je denkt je hebt hem aan zijn ballen. Want je speelt politiek met je vader. Maar je bent een politieke toke. Geen kuiken. Je bent een politieke toke. Die kleine toke. Die niet eens weet wat politiek is. Die niet eens weet wat politieke strategieën zijn. Je moet nog heel veel gaan leren, jongen. Heel veel. En één ding. Ik ken Ronnie Brunswijk niet van vandaag. Ik ken Ronnie Brunswijk van jaren.
Like jong boy. Je mag hem vragen. Opina samen wan pisting. Uno heb money wan pisting. Actie Ronnie. Mi hoop toch wan pers actie Ronnie over me. Ter Ronnie G money toch. Ter Ronnie zijn 400.000-500.000 SRD. Gwe. Of als zijn wan man na 500.000 gwe. Gipa. I actie pa. Tara. Dexter, jij ook al. Wat ga je buiten zoeken, man? Je doet precies aan die politieke partij, Lopboro. Kom hier. Doe het als VAP. En percaya. Ach. Ja. Bronto. Waarom maakt je vader zijn mond niet open? Ik ken Ronnie te goed. Jij kent Ronnie niet. Dus stop met je lulverhalen. Ga je politiek doen. Of, sorry, je chocolademars verhalen. Ga je politiek doen. Toch? Want ik weet dat Ronnie geest is. Ronnie is loyaal. Ronnie praat niet over als hij mensen geld geeft en politieke mensen geeft. Als hij wil, dan praat hij erover. En ook aksaman. Dus stop met die kwakshalve dingen van je. Want elke vergadering, ja toch, we tikken maar money. We jammer maar money. Dat we lul. We lul. Is je meneer Piki Ronnie toch? Im actie Ronnie Brunswijk. Alias Bravo. If misdonanga man. Samet tegen. Mano pusiere. Mano juere. Je bent een poes. Miauw. Bla bla. Bronto. Omdat dat man een piki. Hij hoort je rekenen naar jou. En me volg uno. You wallau you sma. Begin een keertje te vertellen. En vraag je vader. De Javaanse broeders en zusters. Die naar Nederland zijn gegaan. Hoe ze zijn behandeld. Ze zijn allemaal wat geworden in de maatschappij. Niet dankzij de Somoharjos. Niet dankzij de politiek van u en uw vader. Ze hebben gesurvived. Dus jij weet niet. Jij had geen jockey aan. Mij moet je komen vragen. Mij moet je komen vragen. Je hebt één geluk. Je hebt één geluk. Je moet je vader vragen. Lijnweg Mongo. Ja toch? Hele bus met Senashen en je vader. Salto 224. Vraag je vader wie hij dankbaar is vandaag. Wat lul jij over? Wat praat jij over? Sorry hoor mensen. Wat voor chocolade Mars heb jij gegeten? Je moet oppassen voor die karma. Je moet oppassen. Praat politiek. Geef Brunswijk een politieke antwoord. Dan ben je politiek volwassene. Geef een diplomatisch antwoord. Maar nee, je wil politiek schoren. Je bent die man gaan verkopen bij de president. Je denkt je hebt stukken gebracht. Ja toch, is fake news. En je denkt, je gaat Ronnie Brunswijk verkopen voor de president. Dat je denkt, je doet een valk, Sani. Want mensen op je, dat je tegen mij upotamalijk president. Er zijn toch protocollenafspraken gemaakt? Ja toch? Dan moet ik met jullie werken. Met jullie partij moet ik werken. Waar is het niveau van jullie denken? Zo voeden jullie je eigen mensen op.
Wang Jawa partij. Wang Jawa partij met Mars chocolade. Wat voor Wang Jawa partij heb jij? Je hebt een familie- en friends partij. Ga die stamboom na, waar ze overal geplaatst zijn op posten. Wat lul jij over? Praat over nou. Hoeveel mensen die brieven van First Lady, welke mensen in dienst je hebt genomen? Waarom praat je niet daarover? Ik praat fake news, hè, Bronto? Je moet oppassen. Ik ga dingen voor jullie buiten brengen. Ik wacht op 7 januari. Dan gaan jullie beginnen met jullie rommeltop. Kom, laat me zien. Kom. Isabi. Nog vader, nog zoon. Jullie hebben het niet geleerd. Una yeye. Una kra. Una wakarbasi. Zonder Siri. Jij samt tegen dat Bronto. Una wakarbasi zonder Siri. Una heb verstand. Onder minister alleen maar puur eigen belang. Eigen belang. Dus hier nou, mensen, moet tappen aan live. We gaan een vergadering nu. Dit is een politieke vergadering. Want wat mij weer mee is, ik mis kansen. Morgen ga ik praten over organisaties. Want ineens zijn er 100 organisaties die geopolitiek gebruiken om politieke partijen hun verstand te draaien. Een of ander koeterwalsman, komt niet op zijn naam, zeg ik mis kansen. Want ik moet MOU komen tekenen met politieke partijen. Jullie zijn ziek in jullie hoofd. Jullie nemen gelden van geopolitiek. Jullie komen uit Nederland en Amerika om ons wijs hier te maken. Ga naar binnenland. Ga die jongeren bewust maken van al die gelden die jullie hebben gevreten. Ga naar zuiden, naar de inheemse. We kunnen de politieke partij. Tamara Mopika organisatie, wat lofding. Projecta UNDP en zijn andere, zijn naam ga ik ook morgen noemen. Ook bezig om los STR trainingen te geven. Hey, we sikkie boy. We sikkie. Jullie denken dat jullie met een dommie te maken hebben, no? Ga naar al die politieke partijen. Praat over mij. Ga ze vragen. En als ze ballen hebben, kunnen ze over me praten. Ga naar die grote politieke partij. Ga ze vragen wie Nankusi is. Wat praten jullie over? Organisatie Tech Money. En ja, dan moet je protocol. En dan gaan we ineens over vrouwen en genderbeleid. Ze weten niet. Hey, schaamteloos, jonge bakboord. Schaamteloos zijn jullie. Dan is je meneer Kona de Sanvoet op. Ik ga jullie gewoon geletterd. Jullie zijn gewoon misbruik maken van EU-gelden. Misbruik maken van Amerikaanse gelden. Kijk hoeveel jaren we al verkiezingen hebben. En toen komen we ineens met bewustwording. Ineens met gender. Hey, eten jullie met chocolade mars hoor. Ik heb ook aan mijn bestuur gezegd. Jullie gaan naar deze nonsens zieke mensen luisteren. Dat je verslag krijgt. Je erger is Refi. Ga die mensen daar scholen. Dat je niet op zo'n jonge leeftijd kinderen kan maken. Ga ze leren om op school te gaan. Ga praten met die schoolgroep, die vroeg schoolverlaters. Niks man. Niks. Zoals een furu. Klootzakken jullie. Want boondé.